Het is nog heel tijd een bekend gebouw in Dokkum. Het oud-fabriek van metaalbedrijf Prins. De vangrails van jettieds worden er net meer makken. Er zitten intussen een soort verschillende bedrijven in het poen. En er wordt op het heden drok verbouwd. Op dit moment wordt de hele noordzijde van de Prinsfabriek wordt verbouwd. Dit is een van de eerste gedeelten die ooit gebouwd is. En ja, daar staan we nu en die wordt eigenlijk helemaal weer opnieuw opgebouwd naar de moderne tijd. Dit wordt gewoon in feite een nieuwe hal, maar wel met hele mooie oude elementen erin. Laurens en een zakenpartner kochten het fabriek en de groen haast 4 wiel in. Ze sjuggen konsen in het gebouw, maar het is nog een hele put om alles bij de tijd te brengen. De fabriek zelf is ongeveer 13.000 vierkante meter en er zitten nog een aantal kantoren bij, dus al met al is het denk ik 15.000 vierkante meter puur om een fabriek. En daar werden vroeger dus de vangrails gebouwd, later een stuk prefab gebouwen en dat wordt er nog weer in dienen. Naast de werkplakken binnen direct plan voor wenningbouw, vlak achter het oud fabriek van Prins. Projectontwikkelder Van Wijnen wil graag aan de slag op het terrein, jonken de Dokkumerieën. En dan duiden we het meest op zorgwoningen. Er is ook een onderzoek bij de gemeente geweest die aantoont dat de Dokkumer bevolking over een periode van 15 tot 20 jaar bijna voor de helft boven de 60 jaar is. En daar worden de plannen op end. De zoenen nevens de plan zo'n 200 wenningen komen kennen op het terrein. Een groot pad van de Groen is liekwols bot versmorgen. Om het project rendabel te maken binnen de partijen nog hinkelijk van een subsidie-onvraag. Het heeft even tijd nodig. We hopen dat we daar eind december een antwoord op krijgen op de aanvraag. Zodat het januari, februari ook tot een verdere uitwerking van de plannen komen kan. En het is de bedoeling dat het rond februari door de gemeente behandeld wordt. De komende jaren moet het gebied stadig gewoon opkrezen worden. Met mogelijkheden voor bedrijven, maar hij komt te ween. Die twee zaken bieden elkaar net, denkt Laurens. De bedrijven die hier zitten, dat gaat aan wel afgeschaald worden. Dus dat zit op een qua milieucategorie, dan praat door lichte bedrijvigheid. Ambachtelijk eventueel, maar ook kantoorfuncties, dat hebben we hier nou al. En zorg, dus dat kan denk ik heel goed combineren, ja.